Kijk je ook Als je komt, dan kon je overwinning. daar zie het kan niet wie zie er hebben kunnen er hebben kunnen welcome to conflict let us never die welcome Wow, it's Big Lee. If you don't know about it, now you know it's about it. Zo vandaag ben ik voor classes in session. The lesson is wel free, but pay niet attention. Examiners zal die schoolman je zien hangen op je tweede vloer in die tegenklas. De subject is in suspension. De toon vindt hulle nog altijd streng zoals clear dat de cause of death was. Detention. Ik get the question. How could you put Carl Wheeler against ice and expect him not to slip up? You will see me make Wheeler line zodat Wheel brace van mijn bakkel. Mijn bakkel moet ik voor Wheel nat. You should have known that ice when ik zo drift of course, zodra ik de hond van Wheel vat. Terwijl ik nog aan Wheel klats. Moerom totdat mijn hand breekt. Ik was een ziek van. Van die patas. Los ik verzin opgefrommel in zijn piek zoals road race. He couldn't even gear up. He's still stuck in his old ways. He's still stuck in his old ways. Die idol, play stationary. So dat zal zijn stencil in die road race. Het is al horrible. Die scene krijgt beter report. Zodra we zin op spoor, dat is de cold case. Wat je wil zien? Toen Kleeskeres, toen Valajoek. Nou wil hij weer bij conflict zijn voeten vindt. Oscar Pastorius, van die moves dat ze maken betekent fokkel. Dan gaan ze echt op een lam. Die blijft... Oscar Pastorius, van die moves dat ze maken betekent fokkel. Dan gaan ze echt op een lam. Die blijft... Ran ik voor mij tot zie in zinnen. Daar zit hij begin. Zoiets waar zei, I won't spare your wheeler. Dan kom ik voor zijn maas en moet ze heen zikken. Nie is aan die mannen, Seifi. Aslijs zal zeker eens zodra ik van vind. Maar kom ons terug bij die punt. Hij zei ons, hij zei gemis. Bij wie de mes stiek van? Hij stiek bij de mes. Nou ik stiek bij de nek. Picasso met die blading, zo begin ik je skits. Vlek op, maak hem recht. Als dan denk ik eens bij elkaar met mijn aasprojecten, hoe je ik het iets in je pres. Je vlijt, zo ben je in een bewielen, het begint te lijken alsof je kijk te zitten. Let's face the facts. Die, als het doodloopstraat zit, and there's no way it's going in the other direction. Dus I skeptic, zal fokkel van jou kunnen zijn, not even divine intervention. So carry on met jouw drama. We zijn weer klaar, die met op. Dan zijn ze met exit. So nou zijn niet wat panic. Dit is maar net de tip of the iceberg. Niks eraan. Some that Titanic. Fuck it, Titanic, ik over deny zijn family. Dat is ice. Let's go.
After 2 years, I must be honest to hear that verse, bro. I can't believe you spit that. But I just want to say this about to be a classic match. So, yo, I will respect. Welcome to Battle Rap. Toen ik beter Iceman X, toen was ik een beetje geschokt. Beter rap was onze competitive sport, toen realize ik eerst, diezelfde mensen wat jou prijs, zet de prijs op je kop. Want ik heb mijn oog op het honey gehad, waar ze gemove het en waar ze getrapt het. Dat was ons lak. Soos 'n voel wat op jou kak, so broer, hier is jou kans. Ik kan die ogen in zet het op jou schoen, om jou te wijs dat ze moet kijken op zijn maats. Maar die ogen vriend, lijkt zo'n graad 3, lijkt die ogen tekenen. Maar dit is een teken. Die ogen vriend, lijkt zo'n graad 3, lijkt die ogen tekenen. Maar dit is een teken dat God niet van je houdt, my friend. Because when you were busy forming in your mother's womb, God is listening to more important things. But your Baba and God doesn't like you. Vanuit hoe je de lijn getrekt bij je heen. Hoe giet ze op je nis, dat is waar ze moest de lijn getrekken. Want hij is zo weak, hij smelt onder druk bij je weg. En hij trekt van zijn nis op. Onze gedacht, hij is bezig met weg. Want zij is bij elkaar om jezelf te enjoyen. Want hij is ons beter maken. Van hij is elkaar ons voor die top om onszelf te versteken. Want zij heeft zo'n baie gedrink, jou gezichtje trek aan gezichtjes. Al wat zij warriors drank en drink, dit maak je sin nie. Toen brengen we jou die iets om jou af van die merk te krijgen van jou lieven, kom ons nooit tot de punt hier. Want ik zal hem Afghanistan, die man zit moest die saus gezoek. Zij doen ons straks, zo zij moet die Pakistan en vat. Ik heb dit goed. Ik heb zoals Israël, wat even zijn land zal ik proef. Die Philistijn zijn Jesus, zo bang tussen zijn broek. Wat zijn wel jouw plek cement of hoe? Ik heb gezegd Afghanistan, Pakistan, Israël, Philistijn. Some mensen to name of you. Hier wordt ze gepomeld, broer. Onder al die Rocky Balls moet je maar die je eigen materiaal moet gaan om je body te zoeken. But what I do on this fucking stage is magic. It will leave you shook. Think J.K. Rowling, because whenever I write, it's one for the books. But you all know that I'm on a mission like a sniper. I had to have a scope for the vision van allemaal hier tot tegen geside. Soos een petition en die verdiening. Now you know, I zit geschreven voor zijn eie dood. Soos een suicide note. Ja. Jullie zien, hij was een nice round. Maar voor die round even begint het, weet ik al klaar dat ik liep toe in niks. Zoals Tess en Kobe kan ik makkelijk van Kyle 3 drukken. En als een man met experience, weet ik van mijn schouder aan die wiel zit. Wat? Zin het. Tegen mij, weet dat zij beter doen in orde om te vorderen van ik. Ik heb gekomen voor de sloten, zo'n hyver. Hij vat vet kan zitten in een vijf. Wat zou ik in de broer wat de potje maakt, zo'n hyver. Wat zou ik in de broer wat de potje maakt, zo'n hyver. Net sas gespijsd, oh, in een beefblok. Zo in die zit het flavor. Yo, in een beefblok. Zo in die zit het flavor. Ik, het voor een small paap zin, breng ze meer in nader. Ik smaak die schip om 7, los van haar, die zult het uitgedroogd en gevol met zaad. Ze wordt niet de fruits of jouw leven. Jouw haar, een human vorm, wordt gepompt totdat zij beginnen zwellen ze aneurysm. De way wat gewoon is al voort en actief, dat zal ik zoals cannibalism. Zij zal moet bij voor je zin van haar man. Nou, dat is goed mannerism. Dat je wil nemen je... Zij zal moet bij voor je zin van haar man. And that's good mannerism. But you will never hear Zen talk about his L's like Lambdism. That is 3 L's in a row. So there's no way that the round can win. See, they never thought they would lose. I pull off his front door like a handyman. Acting like a screws loose. But I'm here to screw loose. The hele crew doen. Niks level stealthy. Zoals zijn de perfect fit voor die skelms is.
Ek en al die broers kom binne, begin voel of ons welkom is. Ek en al die broers kom binne, en begin voel of ons welkom is. Once we get losing the snoozes, elke limpe broer, she's awake but she can't move, it's starting to feel like sleep paralysis. Plus al die honders bereid vir die dag, soos dat so maar samen die velling is. You think it's gonna end well? Well, it's not ending. So al fight sy met al haar mag, word haar mag geweek met sokkers, ritsitsplaat as Katrensie. En de roepless, haar leidingwiel is het toepuit, los haar tubeless. Ons is altyd bezig met jou el zijn, van die is altijd vir jou een stories. Van die is altijd vir jou een stories, sy moet kyk wat sy praat. Van ek, as ek op ander iets, bring vir jou een emotie in een kamer by mekaar, vol met acetone, van Peter is de dier. En dan weer die einders gespaak. Julle sien die dier? Toe sê hy dat, ry het vir hy hoekje geskryf, en hy gaan dracht naar hy sê hy wil draait na my gebring. But we all know that's a license, sy die maar sociale stafstraat van ry te bewys. Julle sien die dier? Toe sê hy dat, ry het vir hy hoekje geskryf, en hy gaan dracht waar hy sê hy wil na my gebring. But we all know that's a license, sy die ene gaan nog altijd draai sociale rijbewijs. So fuck your learners. So fuck your learners. For this, shall be the same as die fit. Alle body spy make-up open. Alles out of place. Ice, when we fair this morning, you even start to see his pupils dilate. So I said, Ice, when we fair this morning, you even start to see his pupils dilate. So ek gee nie om of die kantoor en of hy die aan my spels gebruik. Die sal gebruik ek opsigtig, even die hoof word afgesmeek. So dit is nou, as ek exercise, maar met die mintijd, is die kat maar niet exercise vir my. Dis Ice. Ek sien net praat van my vrou. En sy maak la bijna lach en gee om kracht. Want sy is een signal, sy laat my dink aan die motor techniek, want sy sal so maar jou eie ma verkracht. As ek jou, Ice is op vlog, snipe hy sy kop, soos hy het injury sit net vir Ice op sy kop. Ek sit vir Ice so lang op Ice, jylle sal dan Ice is op verlof. Ek moer so hard met my pantsers daar boom, jy kop ons laat hy ontplof. Ek sal dan breek met my pantsers, even as Ice blok. But they say you nice Ice. What I do to vanilla, baby, ice. I snipe Ice, red all over this bitch's head, like Ice Spice. I would have thought after you fell into Rio's pot, you would have added some spice, Ice. And since you've been doing drugs, you're giving a whole new meaning to being a thin Ice. Wat zei ik moest dagen? So it's played out, and this is blunt Ice. The cut isn't clean, it won't go through the bone Ice. So if you didn't know Ice, just no Ice. Either way, you're about to die, because this blade doesn't matter, because the cut's no Ice. But you weren't made here. All your brothers from your crew performs on a bigger stage here. You don't have a big name here, so it's night out. I put holes in ICV's, the one that you glaze here. But I'll fuck you up, Chad. If you get close to me, there's bold of me. Someone better grab hold of me before I put my hands on Chad and let the piece of the leash. Cause if Ice box, think of Marion. I put Ice box where he's not supposed to be. CJ, waar is hy? Ek sal hom ons afgenoem. Cause at the last event while we were battling, he was outside selling tickets to people that already came to watch the show. So somebody better let Ice know that Zenith is fucking great with the words, and I let the show feed human trafficking. Zenith is so great with words, you could fucking tell Ice to an Eskimo. But Ice, hou jou bek en ken jou plek. Vir jou sal ek red, jou career. Like I never know, I'll bury you in just a sec. Cause your career is already downhill Ice. So you losing to Zenith is just a snowball effect. But you don't know,
Pero mona mission lekker sniper. Hij heeft zo voor de vision van allemaal hier tot dit gezegd. Zoals een Patricia die niet verdient. Now you know, hij is geschreven voor zijn eigen twit. Zoals een suicide note. Ja, ja! Yo, weet onze naam is. So they say legends never die. They say legends never die. So how can you even consider Zen a legend? Never. Teacher spit. Zag een paswoord zo even as a pity that even met your husky stem you still don't have what it takes to be a shepherd. But zij kan niet. Crazy! Yo. So as a pity that even met your husky stem you still don't have what it takes to be a shepherd. But zij kan met die Jalstijsen, met die honden in die club. Yo, klaar man. They say legends never die. So how can you even consider Zen a legend? Never. Die teacher spit. Zag een paswoord zo even as a pity that even met zijn husky stem you still don't have what it takes to be a shepherd. But zij kan met die Jalstijsen, met die honden in die club, in die chamber, dan die dokken die Jalmeisen. Fucking so doordat hij hetzelfde ages. So best believe it. But son, they school different. Hij was bij Catholic school doordat hij hetzelfde ages. So best believe it, you see me raise these arms and let it. It's not gonna be for singing praises. After school was het job options, either dentist of a teacher. But either way gaan ik aan engagement, like this wat aan de ages. I can actually start to see the relation. So een verkeerde move van die teacher, had hij die dentist een light in een dental patient. Had hij die dentist een light in een dental patient. Stepping against ice, can easily turn to a calamity. Ik zal je borstkast in je voorop stikken, meneer. Let's see waarin hij de dentist can fill this cavity. Nou, de dentist though, maar oké. Ga maar uit. All the dentist, nou zo all the dentist. Ga maar uit. Let's see waarin hij... Yo! Sorry. I wanted to see him when you Let's see waarin... Oh, niet man. Let's see waarin hij the dentist can fill this cavity. I possess no empathy. So I can easily turn to a horror scene as soon as I get in possession of Emily. So, let's begin this assembly. Corporal punishment. So your family shall pay for the penalty. And I want corporal punishment. So your family shall pay for the penalty. And I want my pound of flesh, fam. To wave an ice snake as an orthodox. As I like it as a cat in a meth lab. Pure horror. Zodra ik klaar met die bodies en dan weer op on the ice. I'm the Godfather. So the outer face shall the X involve. As insoluble how I get away clean even though there's blood on ice. I'll try no nog of X to solve. I'll try no nog of X to solve. So sê vir wie ever wil next step. Dat Iceman X is weer terug in die business. Ek maak seker dat die les by jou sal stiek. Even nadat die klas gedismiss is. Klas dismiss as Ice. 1, 2, Zen. At the last event, we saw him full empty Hennessy bottle with Richlu, my friend. And you said something about 16 that I touched. Bro, you better repay. Because at the last event, you brought the underage. When you said he's bringing 16 to event, you talk about the underage cannons he actually brings. That just said 2 events. But enough for the ice flips. Let me get serious right quick. Y'all should have known I come cold for this battle, knowing I was the one that ice picked. You don't have enough drive or flash from both sides just to show you in danger like hazards.
But Ray got you sorted in this better rap shirt. And that's where you got your style from, and that's facts. Dat Ray dan heeft toch geboten dat zij transformed, and that's not cap. He had a say over every fucking syllable that you used in your matches. Then you were involved in a car accident, and that's actually kak sad, but it's crazy. Hoe dat Ray ding jou die wiel gegeven te verloor zijn, jou richting en soos jou drug habit in zijn gecrash. But admit it. You send your verse to a lot of people, yeah. You know, so they can, especially Charlie and his brother, you know, so they can calm their actions, so they can get it just perfect and not miss it by a fraction. They even added a what and an outside just because he rapped it with so much passion. Admit it, you bought back here tonight for all of these pussies as payment for all of their overreactions. So ice killing me? That's absurd. I only rode 2 rounds, I didn't fucking need a third. Y'all know that I'm on a mission like a sniper. I had to have a scope for the vision van allemaal hier tot dit gezet. Soos een petition en die verdienen. Now you know, hij is het geschreven voor zijn eigen dood. Soos een suicide, nou ja ja. Fuck yeah! Aan zij in de spiegel kijkt, lijkt zij moet zo'n uitgedrukte begie. Zij gewacht voor job overseas voor 2 jaar en in hij tijd zie ik maar niet gewerkt. Maar een drank kan het broer uit de party, zal ik je een job organize. You know, knife out, ik zou ons die mij aan die weekste. En als hij kan flexible als je kan stretch zoals hij lestie, knife out, ik zou ons die gymnastic. You were happy you got this battle, cock excited. Thought you were gonna win. And that's where shit get drastic. For being an optimist, knife out, ik zou ons die enthusiastic. Now that is fucking light balls. I'll just show you how I could get ice picked off with knife balls. Yeah. Time.